Op een lijst met artiesten in de oorlog vermoord staat een naam waarvan ik nog nooit heb gehoord. Dus keek ik er met verwondering naar. Ben Ali Libi, goochelaar. Met een smoes en een lach en een goocheldoos en een alibi dat hij zorgvuldig koos, scharrelde hij zijn kost bij elkaar. Ben Ali Libi, de goochelaar. Toen wilden de vrienden van de weduwe Rost dat Nederland hoog nodig zou worden verlost van het wereldwijd joods-bolsjewistisch gevaar. Ze bedoelden natuurlijk die goochelaar. Die zo vaak een duif of een bloem had verstopt, kon zichzelf niet verstoppen toen er hard werd geklopt. Er stond al een overvalwagen klaar voor Ben Ali Libi, de goochelaar. In het concentratiekamp heeft hij misschien zijn aardigste truc nog wel eens laten zien. Met een lach en een smoes en een misleidend gebaar, Ben Ali Libi, de goochelaar. En altijd als ik een schreeuwer zie met een alternatief voor de democratie, dan denk ik, jouw paradijs, hoeveel ruimte is daar voor Ben Ali Libi, de goochelaar? Voor Ben Ali Libi, die arme slemiel. Hij rustte in vrede, God hebbe zijn ziel.